Alhoewel er in Tietse geen nieuwsclub meer is er dags nog wel een plakje bij het Bernhard van Muren kennen. Maar ik betoef de redenrijders komen hier. Ja, dat klopt. Ik krijg gereden. Dan ben je de Fries Elfstedendag. Ja, ik nog op bewijs te zijn. Wij zijn bekeken geweest. Ja. Nou, hier de hele ophef voor Elfstedendag. Dat in het kabinet, want daar? Ja, net al Leeuwen. Het is leider aan het eens, maar heel Nederland weer slucht. En de berichten wint super, maar als je juist naar jou en wil, het kan lang niet. Nou, we zijn vanochtend al geweest en hier rond 3:30, 3:45 weer. Met school hadden we ook schoolschaatsen. Ja, want nou, we kunnen niet sporten, maar je kan wel schaatsen. Ja. En de sportsleer van Tietjerk, dus ik redelijk dat mooi. Ja. Dus ik zei iedereen wat nog op de is. Prachtig. En als je net zo goed rijden kennen, daar weet ze hier in Tietse ook wel rijden mee. Daar hebben ze een oorspeeltje van bedacht. Curling. Maar dan krijgt het even oors.